zit daar tegen het gebouw aankomen. Daar net op de achtergrond.
met de wolken op. Nee, dat klopt niet meer. Wel bij de idee. Ja, daar wel. Roken. Jammer dat het roken zo blijft hangen. Ja. Nee, maar zo erg zag je ook niks meer. Nou, verlicht de boel helemaal goed. Hè?